Een aantal jaar terug is er een ongeluk gebeurd wat op hoge snelheid is gegaan. Waar ook bij een dode is gevallen. En nou ja, dat willen we dit jaar voorkomen. Dus we hebben dit jaar ook heel erg ingezet op de veiligheid in de haven. Dus ook dus de snelheid. Voor alle eenheden, de eerste haven is op het ogenblik gestremd voor de halve haven. Ja, de eerste haven is afgesloten omdat alle oceaanboten er nu uitkomen. En dan zorgen wij dat het verkeer, dus de pleziervaart, niet verder komt om de oceaanvaarders niet te hinderen. Den Haag heeft 10 nautische handhavers. Zij controleren of iedereen zich aan de regels op het water houdt. Het kan ook zijn je dodemanskoord niet om hebben. De politie zit ook een stukje op alcohol. De veiligheidsvesten aan boord. Maar ook doorvaren als de verkeerscentrale aangeeft dat je niet mag doorvaren. Wij liggen nu in de tweede haven en wachten tot wij naar buiten kunnen. De meeste mensen reageren positief op de nieuwe handhavers. Het is voor veel mensen nieuw. We zijn natuurlijk 2,5 jaar geleden voor het eerst begonnen. Maar eigenlijk wel positief en fijn juist dat er eindelijk ook toezicht en dus handhaving in de haven aanwezig is. Dat was er niet. En toch hebben veel mensen ervaren overlast. En ja, om dat tegen te gaan met z'n allen, vinden de mensen die hier permanent liggen best wel fijn. Watch out your speed, hè? Yeah. You make a lot of waves. I know, but watch out. Have a nice day. Een aantal jaar terug is er een ongeluk gebeurd wat op hoge snelheid is gegaan. Waar ook bij een dode is gevallen. En nou ja, dat willen we dit jaar voorkomen. Dus we hebben dit jaar ook heel erg ingezet op de veiligheid in de haven. Dus ook dus de snelheid. In 2018 kwamen twee boten met elkaar in aanvaring in de haven. Deze editie van de Ocean Race verliep vlekkeloos. De stemming was goed, de sfeer zat er goed in. Dus ja, het was eigenlijk wel een goede week.